De nieuwe tunnelbak is online naast het spoor. Jong en vannacht zal de bak op zijn plek gescoot worden. Van de middag konden belangstellenden al even zien hoe het werk avanceert. Vanmorgen hebben we 12 meter ingeschoven en vanavond, we denken zo rond een uur of 9, 10, wordt de laatste 28 meter ingeschoven. En daarna gaan we dus de boel aanhelen en verdichten en dan wordt het spoor er weer opgebouwd. Ligt het werk op schema? Ja, de ene keer loopt het wat voor, de andere keer loopt het wat achter. Maar al met al maak ik mij geen zorgen dat maandag de treinen niet rijden. De oorlis van dit stuk centrale as wordt zo dienen dat de oorles zo min mogelijk is. Het bijzondere van deze bouwmethode is dat we in feite de ondertunneling naast het spoor hebben gebouwd. En dat die nu onder het spoor en in 100 uur onder het spoor wordt geschoven. En daarmee in feite de hinder tot een absoluut minimum wordt beperkt. En verder is het zo natuurlijk dat in de herfstvakantie de scholieren toch wat minder gebruik maken van het spoor, van de trein.